Dan heb ik nog een gedicht, dat heet Labyrinth. Die ene zin waar ik over nadacht, had al zoveel in zich dat ik vol van mezelf raakte over wat het zou opleveren. Want wat ik verwacht is iets anders dan de werkelijkheid. Zoals enige woorden essentie en energie geven, vormen letters een basis immers, een uitgangspunt van waaruit er zoveel ontstaat dat ik vol van mezelf raak als ik niet tegen mezelf zeg, boeiend wat oplevert. Ik denk toch niet dat een ander daarbij wegzevert, zeg ik dan tegen mezelf. Alsof ik moet vechten tegen de verwachting, alsof dat mijn werkelijkheid is. Zoals woorden gaan leven, vormen letters zich immers als vanzelf in mijn hoofd. Waarmee ik mijn zin kwijt ben. Komma's zijn zelfs foetsie. Terwijl het in mijn hoofd duizelt, dwaal ik verloren rond. In mijn eigen gedachten, van A naar B. Navigeren we prima. Totdat ik vol van mezelf raak. Hé, gadverdamme, denk ik dan. Dan heb je mijn ego weer. Ja, dan staat hij bij de buxus. En dan lacht me uit. Omdat ik door hem denk, ja, dat kwantiteit kwaliteit aangeeft. Misschien ken je dat wel. Dat iemand anders voor je denkt. Waardoor je de zin waarover je lang nadacht, kwijtraakt in het niets. Dus ook al denk ik wel, waar ging ik heen met dit verhaal? Alsof ik nog meer bijwoorden zoek. Lopend naar de keuken toe ben ik het kwijt wat ik moest hebben om te voltooien. Al denk ik wel dat geen hond dit nog leest. Honden lezen immers niet. Maar scheiden, pissen en vreten om niet meer te weten waar de punten zetten. Laat staan een komma, terwijl honden niet eens schrijven. Dus het kan niet wat ik nu schrijf, ze bijverzonnen. Ik was immers op zoek naar nog meer vlees voor aan de botten. Nog meer zekerheid. Om maar niet af te ronden voor let wel die ene zin waarmee ik hier begon.